Welke naam heeft je moeder jou gegeven? Jona. River. Max. Ik zie je daar met een mooie basketbal in je handen staan. Is dat toevallig een van je hobby's? Ja, toevallig wel ja. Wat voor hobby's heb je nog meer? Ik vind tekenen ook heel leuk. En die game af en toe ook. Gamen? Ja, mijn hobby's zijn tekenen, gamen, muziek luisteren en onder andere ook gewoon een beetje hangen met mijn vrienden. Ja, grotendeels een beetje adventure, RPG of roguelike games. Wat zijn adventure, RPG of roguelike games? Nou, adventure, dat zit een beetje in de naam. Gewoon letterlijk een beetje roaming in the world. En RPG is roleplay game. Dat is voornamelijk met classes zoals een wizard of zo, of een knight. Een beetje medieval-achtig stuff, ook met magic en weet ik veel wat. En roguelike is grotendeels een heel erg challenging game. En als je eenmaal doodgaat, dan verlies je alles en moet je helemaal opnieuw beginnen. Wat zijn nou je favoriete games om te spelen? Ik speel World of Tanks op de computer en ja, van alles op Steam. Wat teken jij zoal? Van alles. Als ik iets moois zie, dan teken ik het. En hoe teken je dat dan precies? Nou, ik ben nogal een perfectionist. Dus ik wil altijd vanaf het begin alles helemaal goed hebben. Dus ja, dat kan ook soms best wel frustrerend zijn. Maar ja, meestal komt het er uiteindelijk wel goed uit. Nou, een beetje verschillende dingen. Soms een beetje cartoonish. Landschappen of wat realistischer, realistischer. Soms ook een beetje anime-style. En heb je nog speciale manieren hoe je dat tekent? Nou, ik gebruik altijd andere materialen. Soms gebruik ik potloden, soms houtskool. Het ligt er ook aan of ik het zwart-wit hou of het inkleur. En nou, in ieder geval gebruik ik geen verf, want dat kan ik gewoon niet. Dat gaat altijd fout. Dat is mooi. Heb je nog dromen voor in de toekomst? Ja, het is de bedoeling dat ik veel geld ga verdienen. Nou, ik hoop natuurlijk dat ik gelukkig word. Maar een keertje de loterij winnen zou ook niet erg zijn. En denken jullie dat jullie dan nog steeds vrienden zijn? Ja, dat hangt helemaal vanaf. Je weet nooit hoe het loopt. Ja, daar sluit ik mij bij aan.